wala Kapsif may di bosa ani Kasa pa di kisis kami mana ani Ito Tony, ito Click ay Thomas bakan bilig play bitch Van Chabi asal voorbij die baasloop Kijk ga de react aan die zaak, zet het gefliet kop Als je beheer vandaag heet hij in reactions Ik ken het mezelf control, zo fucking dentro Dan kijk je geen meer je mali, ik zal overwijs Dan hoe maak ik je jelle, zet die druk met die En ik is nooit wat ik get op, maar ik het bouwen is 50 En die man kan me nog stoppen, je is ook een feature Maar ik ging het die lassie, je get de kip in de wat vol is Spanpit, ik is aan mijn nieuws op die boorden Landpit, daar is er niet plukken, maar nog beter hoe ik kan Ze spelen gaan als Pieter, dan haal ik maar niet kracht Nou ja, toen ik in die big step van baby Fuck me dat je blind bent, baby Ik roep maar niet de kaas en Mercedes Voorbij Familie en mijn vrienden zijn die ghetto Ik wil maar net fucking spannen en die haters aan mij gebeden We fucking nog met de Judas Hello was Julie King, ik is kouder dan niemand Dat is op mijn level, ik ga niet veel praten We vorderen